Een heel goede middag en welkom bij deze extra uitzending van Omroep Friesland. Hoeren, dan zijn we het weten. We het in 2018 culturele haardstad van Europa. Naast die stad daar op Malta Valletta. Nou, dat wordt ongeveer nog een uur. Het kan ik wel wat langer worden, want we hebben heel dit zinstrijdige berichten. Die jury die komt aan in Amsterdam bij hoor. En de voorzitter van die jury, dat is Manfred Gallhofer, die komt uit Oostenrijk. Die zal uiteindelijk dan vertellen, en dat is de verwachting dat het ongeveer in 4 van plak vinden zal die dus vertellen waar in 2018 de culturele haardstad van Europa wezen mij naast Valletta. Het gaat dus om Ljouwert, dat is duidelijk. Maar er zijn nog 2 andere steden die ik nog maar door. Dat binnen Eindhoven en dat binnen Maastricht. Hier achter me op het Gouverneursplein is al een gigantisch feest aan de gang. Want iedereen die een beetje belutsen is bij die culturele haardstad, die wil je wezen. Die wil het maaimaaitje. Die wil jaren. Als Ljouwert inderdaad in 2018, dat is hoe 4-4 culturele haardstad wezen mij. We praten aan ze maar heel veel mensen die belutsen binnen die al jaren speakerhut ontwerp binnen om die status binnen te slepen. En door een goed oren weten we dat. In Amsterdam, in Felix Meritis, daar vindt die bijeenkomst van de juryplak. En daar is onder oren voor u verslagjouwer Andries Bakker. Heb je nu M&1 er ook voor het jullie? Juist wat anders? Nee. Nou, hij is er, dat wil ik maar zeker niet te zeggen. Ik weet het dat hij mij heeft. En dat is net het geval. Maar die verbinding dat maakt ze varen door. Want daar vindt het natuurlijk plak. Daar wordt verteld wat in 2018 culturele haardstad van Europa wordt. Ik vertelde al, het is een goed feest. Maar een hoop live muziek hier op het Gouverneursplein aan de gang. En alle mensen die het een beetje belutsen binnen bij culturele haardstad, die binnen daarbij. In de smorende hitte stiert daar onder oren Simone Scheffer. Ik heb geen idee wat je hem alle hiervoor bepraat hebt. Want hier op het Gouverneursplein in Ljouwert wordt de sfeer er aardig inbracht. Maar al van een uur is muziek. Lekker multiculturele muziek. Want dat is vanzelfs een van de thema's die bevolkingen van al die Europese landen bij elkaar brengen. En ook in je eigen regio. De sfeer begint er aardig in te komen. Doet weer om een uur bedrijf wie het eigenlijk nog wel aardig leeg. De vlaggen hong nog op de kop. Dat weer even een iets flatelijker, maar die hing het nou weer goed. Maar nou gaan we zo stadig gewoon richting dat moment. Dat moment van die bekendmaking. Wordt Ljouwert culturele haardstad van Europa in 2018. Is Ljouwert ik Friesland? Ja, Ljouwert is ik Friesland. Deze prachtige jurken die hebben erbij, Monique. Ljouwert, is dat eigenlijk wel Friesland? Ja, dat is echt Friesland. Dat vind ik zo raar dat sommige mensen Leeuwarden nou niet Friesland vinden. Het is de hoofdstad van Friesland, juist. En dat ben alleen volgens mij een paar Cambuur-fans en die moeten daar ook van genezen. Want de Friese vlag is voor ons allemaal, en zeker voor Ljouters. Nou, Ljouwert is Friesland, culturele haardstad. Dat wordt Ljouwert. Dat hoop je hier, maar z'n allen. En in Amsterdam denk ik dat de spanning heel wat oprint. Ja, want werden ze misschien net even slagen om verbinding te lezen met Andries Bakker, een van uw verslagjouwers daar in Amsterdam. Felix Meritis, dat is het zeer complex dat de jury aan ze bij elkaar komen zal. Dat is ik verteld weer zelf als Ljouwert, of die een van die 2 orensterren culturele haardstad werd. Andries Bakker, hoe is de stemming daar in Amsterdam? Ja, ik sta hier op het dakterras van Felix Meritis, het debatcentrum. En achter mij, als het goed is, ken je het zien, de Friese vlag op de Westertoer. Ja, dat is vanzelf wel een uniek feit dat je op zijn dag is joert daar de Friese vlaggen wapperen midden in het centrum van Amsterdam. En de spanning rint hier heeg op. Nog een goede 40 minuten. En dan zullen we weten wat de culturele hoofdstad van Europa wordt in 2018. Eindhoven, Maastricht of Ljouwert. Nou, van elke delegatie heb ik ondertussen nog wat mensen sprutsen. Geen wit wat er aan taai is, want alle bidboeken zijn zo verschillend van elkaar dat elke inside van het kan alle kanten op. En hoe dichter we bij komen, hoe spannender het wordt. Maar wis is natuurlijk dat er haast 12 van de 3 steden tegen teleurstelt hier uit Amsterdam voortgaan zullen. En de donkere wolken die pakken harden al hier boven mij van die 2 steden. Want het wordt haast een tonger en weerlocht, ik het zo goed zeg, want de donkere wolken komen hier daar. Maar het ontitiet blowen wij hier lekker op het dakterras en sjuggen wij vooruit op de street tussen de 3 steden. Oké, Andries, dank u wel. Daar van nou het dak dus van Felix Meritis in Amsterdam. Tjustere wolken, dus vertelde hij, Bob Amsterdam. De zin schijnt hier in Ljouwert nog altijd. En als dat een goed voorteken is, nou, dat zal dan de komende 40 minuten duidelijk worden. Ik vertelde al, aanstonds komt die jury bij en hoor. Dat zal ongeveer om 11:05 wezen. Dan zullen alle 3 kandidaten, Ljouwert, Maastricht en Eindhoven, nog 1 keer een pitch doen, een presentatie doen. Die mag ik maar 3 minuten worden. Het zal net zo vreselijk vol meer om haken hebben, liek het mij. Want de jury
jury heeft natuurlijk uitvoerig de oude dagen en weken kennis genomen van de plannen die de Trijensterden hebben. Daarna, na die drie pitches, zal de minister van OCMW, Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen, dat is mevrouw Bussemaker, een eerste reactie aan op die drie pitches en die drie plannen die de steden presenteerd hebben. En dan zal uiteindelijk het verlossende wet komen van de voorzitter van de jury, Manfred Gaulhofer. En die komt uit Oostenrijk. En het is niks met Nederland. Misschien wel maar de plan. En dan zal hij uiteindelijk vertellen... Hokkerstad in 2018 culturele haardstad wezen mij van Europa. Naast Valletta, de haardstad van Malta Saccalzai. Nou, de spanning rint hierop. Dat merk je hier op het plein. Het is heat. Het is klam. En de ontlading zal aanstonds hopelijk leren daar een hoop willen en vreugde. Hier bij mij in uw stedelijke studio, zaten we die dan maar even omdoopt hebben, is de mem van de culturele haardstad, Anne Witske de Vries. Ja. Mag ik dat zo zeggen? Nou, dat mag zo zeggen, ja. En accepteer je dat dan ik? Ja, omdat het een mooi gevoel is. Het zit uit Jip en we binnen 4 jaar begonnen. Ja, toen ben ik begonnen. Ik had mijn rappelkistje in het Natuurmuseum. En stadig om ben wij mogelijk loskamen hier in Ljouwert en Friesland. En nou just het wat het al hier losmaken had. En nou, dat is een geweldig gevoel. Even persoonlijk, hoe is het nou, Majo? Ja. Qua spanning. Nou, ik heb een soort Caribbean drumband in mijn hart. Dus dat roffelt er enorm. Maar takelijk ben ik echt wel heel rustig. Omdat ik weet dat wij het beste dienen hebben wat wij kunnen. We hebben net een misslag maken. Fantastisch bidboek. Hele mooie juryvisite. Een geweldige presentatie. Juster, maar dat team van u, wat natuurlijk super in elkaar zit. Dat heb ik echt goed gedaan. Ik heb echt net een misser erin. Ja. En dan is het onze jury. Maar wij hebben echt het beste jongen van wat we kennen. En nou ja, dan kun je net verliezen. We hebben in elk geval dat Jimmy en Bears die hebben. Laten we even kwart naar een filmpje zien, maar daarin de vastkieders. Hoe dat eier Safir komen is. Op zo'n december is er een stedencommissie en daar mag ik insprutsen worden. De debutière had een brief gestuurd ondertekende door bekende Friezen die het voor de culturele haardstad binnen. Een vreemdelist. En ze uit de provincie erbij 100% het tekenen. Klinkt het Rusland wel. En dan de stemming over de culturele haardstad. De stemming is gesloten. Er zijn 43 stemmen uitgebracht, waarvan 29 voor en tegen 14 is het aanvaard. Het was altijd al duidelijk dat het een stad moest zijn. En dat die een belangrijke rol. En in Brabant hadden ze dat al veel langer door. Want daar was in eerste instantie in de bos en is het uiteindelijk Eindhoven geworden. Ja, en u bent blijven volhouden dat het op de manier zou kunnen. We zullen het op een Friesk eigene manier wel even doen. Wij hebben een oorsesoors en we duggen het even oors. Ja. En het kon niet. En dat wist u toen ook al. We doen het samen met de provincie. Die heeft een aantal budgetten die ze beschikbaar willen stellen. Daarmee kunnen we voorlopig vooruit. We gaan dan de programma's verder maken. En dan zullen we zien, komt er ook geld vanuit het bedrijfsleven, vanuit andere instellingen. Het is een ambitie van Friesland. Ljouwert loekt dit van Friesland. En we zetten Ljouwert nou echt als centrumstad del. En Ljouwert zal daar grif zien bijdragen onleveren. Eindhoven, Leeuwarden en Maastricht. Yes. Vanaf maandag is een soort militaire operatie, 7,5 maand, volgende ronde bidboek, dat gaat helemaal over de kop. Je gaat niet voor niets naar de finale. Hè? Dus, en dan weet je ook dat je weer als het ware aan het trainen moet om ook die finale te winnen. En wat ik vooral de laatste weken merk, die flow van de culturele hoofdstad, hè, dat wil iedereen gewoon winnen. Dus ik ben nog een beetje bescheiden, want de wedstrijd wordt nog gespeeld. Nou, dat was een mooi moment daar, op het Ceylon. Maar Albert Bonnema die dan zogenaamd spontaan optreden joeg natuurlijk. Die jury weer erg onder indruk van je presentatie, Mandy. Ja, ze vond een prachtige visite. Excellent, hè, zei het Sir Jeremy. En het zei er van alle sterren. Nou, hij weer wel echt. Hij vond het bijzonder, omdat wij... Ja, we zijn zo consistent, maar wat we in het bidboek ook aanjoen hebben, het wie echt meerskip. Dat viel dus bij de meesten. Het wie ontspannen en takelijk heel scherp op de Europese thema's. Ja. Nou, hoe Sir Jeremy en die andere juryleden er uiteindelijk over oordeeld hebben, dat jaren we dus dadelijk. We beginnen weer even in Amsterdam, want Andries, ik geloof dat de BM daar in Amsterdam behoorlijk begint te rijden, hè?
Ik neem aan dat ik beginnen kan, Erik, want de verbinding is hier nou heel min worden. Want het begint te regenen. Dat is juist de paraplu's hier bij u op het dakterras van Felix Meritis, het debatcentrum. En dat betekent dus dat we hier haast niet gauw wijn moeten. Maar gelukkig kan ik nog even praten met directeur Oets Westerhof van de culturele haardstad in Ljouwert. Westerhof, ja, het begint te regenen. We hopen net dat het symbolisch is. Wie bent het beste tarret op meer waar in Friesland, toch? Je bent positief? Ja, zeker. Ik ben positief. Nou ja, in zo'n proces moet je er alles aan doen en dat hebben we niet. En voor de rest kan je net meer doen. Het blijft een jurybeslissing, dus het is nog gewoon spannend en afwachten. Alle drie steden hebben goede bidboeken, alleen nog het is het regen te vergelijken. Joost, je dus eigenlijk mijn gevoel van ik weet net waar ik aan tab ben? Nee, het mooie van de drie bidboeken is dat ze echt 3 oren thema's onder water stellen. En dat betekent dat de jury echt wat te kiezen had. En dan gaat het uiteindelijk erom van wat wil de jury. Ja, je hebt heel veel zet op de taal, Friese taal en cultuur, de regio ik. Heel een soort vertrouwen erin dat de Europese Commissie en de jury dat volgen zullen? Ja, zeker op Europese schaal is diversiteit in Europa een heel wichtig thema. Dus alleen nog al om die reden denk ik dat we een goede kans maken. Maar ook het natuurverhaal, het landschapsverhaal in combinatie met de sociale... Bij elkaar, alle 3 delegaties, je praten wat met elkaar. Ken je dat gevoel omschreeuwen wat je nou hebt? Ja, een heel soort succes en nou even nog een paar woorden Erik, want het treintje dus, wij gaan naar binnen aan. Ja, het gaat net, maar de verbinding met Amsterdam helemaal zat wij het graag willen en zat je met stuurs waarschijnlijk ik graag willen zo'n. In elk geval is het wel duidelijk dat het begint te regenen in Amsterdam. Nou, het is hier, het weet je ook wel aardig tjusten, maar dat zei helemaal niks, want we hadden natuurlijk, we zorgen vooruit op de kansen die het Ljouwert heeft. En we hadden, burgemeester Kronen zei, ja, we hebben meer dan 50% kans. Hoe is het in jou erin? Ja, dat vind ik ook. Eindhoven is een hele orenbenadering als wat wij doen. Dat is echt cultuur, maar een grote zee en die keep je van alles in. Ja, trekken ze volle budget? Ja, wist. En nou ja, het is nou, maar wij kiezen een jury voor, maar wij hebben het mooi de meesten die. Wij kennen Europa uitlezen onder de meesten en dat is hartstikke belangrijk in deze tijd en ook in de komende jaren. Dat kent Maastricht ook heel goed, hè? Is Maastricht je belangrijkste concurrent? Nee, ik denk dat Eindhoven de belangrijkste concurrent is. Maastricht had het hem zelfs ingewikkeld maken, toch maar Duitsland en maar België geert te werken en er zitten hele ingewikkelde contracten onder die het net helder binnen. En in zekere zin is dit echt een technische wedstrijd, dus daar let die jury op. En wij denken Maastricht, prachtige stad, die heeft alles, maar dat is net wat in deze wedstrijd telt. Nou ja, dus de insiders denken dat het tussen Ljouwert en Eindhoven gaat. En zou dan het budgetverhaal uiteindelijk de terugslag aan kennen in positieve of negatieve zin? Want je kan niks zeggen, ja, zo'n stad als Eindhoven, zo'n regio als Eindhoven, 140 miljoen als budget. In Ljouwert nog geen 60 miljoen. Ze hebben al z'n volles, die hoed net bij de krijgen? Nou, zo het gaat om waar had het meest nodig en waar kan Europa het meest leren voor de toekomst. En ik denk dat wij dan heel nieuwsgierig zijn. En ja, ik vind dat wij zo'n goed verhaal, maar die iepen meerskip deadline hebben. En we hebben juist nog een filmpje bij de jurypresentatie van Jordi Pasqual. Dat is de expert op het gebied van cultuur in Europa. En die zei in dat filmpje dat Ljouwert, Friesland een geweldig verhaal had met meerskip en dat dat heel relevant is voor Europa van de toekomst. Toch ging het net helemaal zonder slag of stoot. In het begin hadden we onduidelijk, is het nou Friesland, is het nou Ljouwert? We hadden steerlid Auke de Vries intussen het Tweede Kamerlid. Jo, daar ik nog behoorlijk vinnig op interpelleren. Er waren in het begin ik wel schrijven, ja, is het nou een elitair feestje? Is het wel voor de gewone meesken? Wat kost het al wel net? Vooral die kosten. Het hier moeizame start. Ja, het is een hele moeizame start. Maar dat jet ik wel bij zo'n proces. Er best aan het pionieren. En er haast een dream, er was ergens heen. Maar er wist nog net correct hoe dat traject eruit komt te zien. En dat vind je helemaal uit. Heb je daar een beetje verzoen? Nee. Wat ik het mooie vind van ons proces is dat wij begonnen binnen in Friesland. En dat wie ik strategie. Hè? Wij willen beginnen met alle Friesen. Friesland als een soort metropool. En dan staan we gewoon naar die haardstad tawerkje. En ze hebben het ook dien.
En achteraf is het, we gaan een soort leeronderwijs, want er is van alles misgang en er zijn mensen weer uitvallen en nieuwe mensen bijkomen, maar dat jet er alle bij. Maar wat zo mooi is dat nou juist dat het van een mens worden is. Hè? Dus dat draagvlak, dit is net cultuur, maar grote zee. Dat jest hier, dit is van elke keer. Nu komen de mensen naar de stad, die is het oors net zeerst. Nou, en dat is nou precies wat wij graag willen. Nou, dat kan inderdaad wel ontwoord worden. Als we staan naar boeten joggen. Het is, Michael zei, zwart voor de meesten. En het is nog droog, het is zelfs smoorhiet. Krijgelijke hiet als hier ongeveer. Simone Scheffer, die heeft een van de vele vrijwilligers bij de microfoon. Nou, hier op het Gouverneursplein komt het feest er heel niet meer in. Jelle B. die stiet nu op te treden. Het woonskip het je vanzelfs al hoe het plein skalt. Het waard massaal mooi zongen. Dat jet ik echt bij Ljouwert. En ja, wat is het thema van Friesland, van Ljouwert? Dat is de mierskip. Die mierskip die moet het aanst maaitje als Ljouwert culturele haardstad wordt. En als je toen mierskip hebben, zo steer je de echte mierskip. Iqbal Aslam. Waar kom je in waai? Uit welke week? Nou, die mensen hier komen allemaal uit de Vrijheidswijk. Ja. En wat heb je hem voor dat culturele haardstad dienen? Nou, ik niet alleen, maar heel veel mensen inderdaad. We hebben van alle kanten ook al bezig geweest om wat kleur erbij aan te brengen. Om mensen van alle kanten ook wel mee te betrekken. Dus ik hoop vandaag dat we gewoon echt een resultaat hebben. Ja. Wat maakt het je zo enthousiast voor dat culturele haardstad? Nou, ik denk als u hier even om me heen kijkt, dan... Nou, dit is hem. Ik zie pretoogjes. Ja, we hebben een geweldige tijd. Dus, en ik zie ook wel dat zoveel mensen zin in hebben. Dat is gewoon geweldig mooi. En van alle kleuren en van alles wat. En hoe wie dat om die week, om die bewoners enthousiast te krijgen? Nou, fantastisch. Kijk, ik heb het niet alleen gedaan natuurlijk. Hè. We hebben met heel veel mensen samengewerkt. Om ook wel echt even iedereen erbij te betrekken. Dat is het allerbelangrijkste. Dat iedereen ook wel voelt dat het ook wel voor hun is. Dat hele idee van Ieper Mierskip, ja, dat is voor ons allemaal dus, ja. En zijn al je t-shirtjes om met dancers? Dat zijn van de Vrijheidswijk, de danceclub. Van de kinderen van de Street Dance Club. Dus ja, die zijn er wel. Ik wil een doenske, kennen ze dat? Ja, dat zou wel kunnen, ja. Zal je hem even een doenske doen? Even laten, jong. Kom maar op, een dansje voor de culturele hoofdstad. 3, 2, 1 en hey ho, let's go. Dansen! Jaha! Ja, nou, dat wakker doen ze dus op het Gouverneursplein. Het is al je culturele haat. Het is allemaal Leeuwarden 2018, maar het is Leeuwarden Ljouwert. Ik praat hier met Janne Wieske de Vries, deputaire van cultuur en eigenlijk de loeker van dit hele project. En nou ja, binnen Jelloeren weten we wat dat succes opleveren het. We inspreken over de moeizame start. Daar mag ik eerlijk in wijzen. Het op enig moment het er een kantelpunt was. Dat mensen dus kennelijk toch inzeggen dat Soerwijze net echt de waai vooruit is. Nee, dat klopt. Want dat wie in het begin was. En nou, stadig kwamen er ook oren mensen die er maar gongen. En vooral jonge mensen, jonge makkers hier uit de stad waaien, uit Friesland waaien. En toen kreeg het in één keer een hele frisse impuls. En toen had het even zo'n moment gehad dat het een soort clash liep tussen de oude generatie en de nieuwe generatie. Dus daar ben we echt maar kort doorheen gegaan. En doe op het moment dat Ljouwert on boord stapte, want hij had het heel lang zien onhangen. Ja, zwaar genoeg maken, dat Ljouwert maait van woord. Ja, wat Ljouwert ziet in een ingewikkelde discussie met Parnas en met bezuinigingen. En de timing die zijn heel lastig. Dus dat had een skoft worden. En bezuinigen op cultuur in Ljouwert en tegelijk miljoenen steken in een project waarvan je net eens weet dat het er ook is. Ja, dat is het verhaal. Maar tegelijk had Ljouwert een soort investeerd in cultuur. En ik Parnas omvormen dan naar je vormen waarbij het nog meer bij gebruik moeten kunnen van cultuur, educatie. Dus dat is al je nooit de plak van. En doet Ljouwert in één keer ervoor gong. En Vet Corona had er een fantastische rol in spelen. Ja, toen ging het vleien. En toen hield ik iedereen in de gaten. Ja, dit keer wat worden, we hebben wat in handen. En ja, we staan erachter. Dat soeren, dat cynische, dat van het wordt er nooit wat. Dat is typisch Leeuwarden, typisch Fries. Je bent een echte Friesin, daar heb je op verzoen. Nou, weet je, het is gewoon lange baan rijden. Hè? Het is een overstedentocht. En die heb ik zelf uitrijden in zo'n jotte. Dus ik weet hoe het is om Tjernewini in te burgen. Maar dan moest je wel, dat heb ik echt geleerd, lange adem, haar incasseringsvermogen. Als je echt denkt van, dit is de moeite waard. En dan op een bepaald stuit, als het dan de vonk oerslijn is, nou dan gaat het vleien en dat just hier
wat het echt nog goed het laatste weken groeit is. Hè. Dus wij hebben dit proces nodig gewoon om op dit punt te komen. Dus we moeten heel diep gaan, blijkbaar in Friesland. En dan, dan zijn we er al hier. Nou ja, het mat al je nog. We weten het. Tjen Vierens zal de voorzitter van de jury bekend maken welke van die treien dus culturele haardstad wordt in 2018. Dat gebeurt in Amsterdam. En daar is nog altijd dus verslagjouwer Andries Bakker. Ja, en ik ben al binnen, Erik. Ik sta in een zuilzaal. Dit is de belangrijke zaal. Daar Azen over een minuut of 24, denk ik, de winnaar bekend wordt. Waar de Europese hoofdstad in 2018 wordt. Ja, we moeten nog even wachten. Het officiële gedeelte begint direct. De gelegenheid om even te praten met Nienke Laverman, lid van de delegatie. Nienke, ja, hoe is het voor jou om te wachten? Hakje met we juist het is super warm. Ja, ik wil toch echt wel weten. Op een gegeven moment is het wel een beetje kleer, maar de kriebels. Maar nog steeds een goed gevoel. Dus, want dat goede gevoel, waar uit het op niet? Waarom heeft dat? Ja, dat weet ik niet. Maar dan waar ik van de morgen maar wekker en dan hier we juist dat ik me aansluiten. We hebben gewoon de presentatie deel zetten, zodat we dat doen. En ik vind dat we een heel sterk bidboek hebben, wat ik waarom je het van verschillende juryleden. Dus wat dat betreft is het er. Maar je weet natuurlijk net wat de orensteden in petto hebben. En er is afhankelijk van de mensen die het nou een mening hebben. Dus maar het gevoel is gewoon goed over wat wij leveren hebben. Ja, er kan maar hier winnen uiteindelijk. Hier wint van heel 4 kam. Is het gevoel aanwezig van, nou mochten we het zelfs net worden, dan nog hebben we er alles om dien? Ja, en dan hebben we er al een heel soort maar woon, maar dit proces. Er zijn zoveel groepenmaker in gesprek aan, er zijn zoveel projecten die al in ontwikkeling binnen en die sowieso gaan en met sowieso hele mooie dingen uitkomen gaan. Dus dat is natuurlijk, dat is al winst. Dat is al, en de energie die het losmaken gaat in de organiseren, als je hoe die groep mensen hier onwerk gaat, nou, dat is wel geweldig. Hè? Daar word ik al helemaal warm van. Dus dat is er al. Maar ja, het is gewoon echt een motor nog. Als we dit worden, dan kan er echt gang achter zetten worden. Dan beginnen zoveel mooie dingen gebeuren. En het schukkelt uit. Je bent al vanaf jouw jaar. Dus dat is al haast een oren. Ja, spannend. Ah man, dit is de hele dag. Het zijn weer rare dagen dit. Dus ik hoop nou dat straks net te lang er nog omheen draaien. En dat het maar op een gegeven moment het hege eruit komt. En dan weten we het in ieder geval. En dan kunnen we verder. Nou, wacht je mooi in. Ik wens je een heel soort succes, Nienke. Ik kom even een jongen die nog staan. Want dat was al zo. Het officiële moment. Dat is dus 16.48. Stiet in het draaiboek. Altijd ik slagen. Dat weten we zelf net. Dat ging het weer van de minister Bussemaker al. Eerst komen er nog kwarte bits van alle 3 steden van 3 minuten. Ik heb begrepen dat burgemeester Vet Kronen dat was heel mooi uitvest. Ze doen beide die bit. En als het net mooi, dan zullen we nog kronen dat we hier kuier gaan. Dat wacht je wel al. En daarna, ja, Nienke, we wachten het maar al. Wordt Ljouwert die culturele haardstad in 2018. Spanning, spanning. Dat is het goede woordje. Ja, spanning. Spanning heeft ik wel weer een stukje vertrouwen. Als ik het station daar in Felix Meritis. In elk geval bij Nienke Laverman, een van de mensen die tussen als promovant, als artiest, maar die het in het geerstal van een soort van de plan die het deel aan binnen in het bidboek. Het bidboek trouwens dat hier familie u deelt is, zo'n een aantal rielsleden, een aantal steertleden. En ik geloof dat iedereen dat bidboek krijgt, dat wie nog geheim. Dat is het dan dus net meer. Simone Scheffer is nog altijd op het plein, het gouverneursplein. Dat intussen groot vol stiert, maar meestal daar ken ik net een kiep meer bij, nevens mij Simone. Hè? Intussen groot vol stiert, maar meestal daar ken ik net een kiep meer bij, nevens mij Simone. Ja, Erik, ik heb het gevoel dat het heel niet volle rint hier. En dan mag je het in Amsterdam rijden. Maar hier in Ljouwert rijdt het zinnenstrielen. En die zinnenstrielen die komen over ons heen. En ik hoor de wethouder hier in Ljouwert, Isabelle Dix, die er heel dol op gekleid is. Wat dachten we? We knallen erin. Nou ja, Leeuwarden en Friesland zijn natuurlijk een kleurrijke regio. Dus ik denk dat het van belang is om daar ook in deze zin vorm aan te geven. Zegt je in Oerde 48, dan wordt het duidelijk, hoop je we. In Amsterdam rint de spanning gigantisch op. Hoe is dat bij de wethouder in Ljouwert? Nou, het is natuurlijk ongelooflijk spannend. En ik heb persoonlijk nog nooit iets meegemaakt dat zo spannend was voor mezelf, maar ook voor de stad en voor de regio en waar zo vreselijk veel van afhangt. Wat hing het er nou echt van maak je dat is heel concreet duidelijk? Weet u, als we het niet worden,
dan gaan wij al die dingen doen, of het grootste deel van al die dingen doen die in het bidboek staan. Dan hebben wij een samenwerkingsagenda van 850 miljoen euro samen met de provincie. Dat gaan we uitwerken. En dat wordt prachtig. Maar als we het wel worden, dan hebben we die spark van culturele hoofdstad. En u ziet het nu al, alleen de spanning van het feit dat we het zouden kunnen worden. Wat er in Leeuwarden mensen gebeurt en Friese mensen gebeurt. Die dynamiek, die vitaliteit, dat is wat culturele hoofdstad teweeg kan brengen. En daarom vind ik dit van ongelooflijk belang. Hoe heb je die dynamiek ervaren? Want de opstart weer best wel dreig. Maar hoe het hem dat ontwikkelen in jouw eigen? Nou ja, wat je nu ziet is van een tamelijk ingewikkelde situatie, als ik het zo mag zeggen, zijn we gaandeweg naar iets gegroeid waarbij steeds meer mensen zijn aangetakt. Bedrijfsleven, particulieren, kunstenaars, mensen, zal ik maar zeggen, overheden, gemeentes. En wat er gebeurd is wat mij betreft eigenlijk, want ik ben natuurlijk geen Fries, ongelooflijk. Ik vind het echt heel bijzonder wat er hier gebeurd is, omdat de hele regio nu in de culturele hoofdstadstand staat. Iedereen wil dit nu heel graag. En dat is het draagvlak wat onder dit bidboek ligt. Het nut van de ontwikkelingen voor Friesland. Ja, dat kunnen we met culturele hoofdstad allemaal voor elkaar krijgen. Wat jou het? Ja. Waarom? Wij hebben het meest complete programma. Het is het meest doorvrocht. Er is het beste, denk ik, over nagedacht, durf ik zo wel te stellen. Wij hebben een programma gemaakt van onderop met iedereen dat bestuurlijk wordt gedragen, dat door het bedrijfsleven wordt gedragen, waarbij cultuur een belangrijke drager is om allerlei economische dynamiek in de regio tot stand te brengen. Ik denk dat ze in Maastricht erg in de cultuur zijn blijven hangen. Dat is ook heel mooi, maar wij hebben het veel completer gemaakt. En ik denk dat ze in Eindhoven met design en innovatie, dat is heel leuk, maar eigenlijk ook al een heel klein beetje geweest. Ik denk dat Leeuwarden het bidboek samen met de regio voor de toekomst heeft geschreven. Dit is van het volk. Zal we eens even jaren, want ik ga even experimenteren. Dat plein is hier helemaal vol. Wordt jou het culturele hartstad? Nou, dat is jury wie dan wie we bin, maar ik moet er toch wat kritischer in wijzen en zeggen dat dat de jury net is. De jury komt aan zijn bijna hoor. En het is, nou, waar ben we? Haast die alweer 4. We gaan dus naar Amsterdam en dan zien we het verlossende wat de wijk rijdt. Nadat de treien ster nog een keer een bid die hebben en natuurlijk nadat de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, mevrouw Bussemaker, haar reactie daarop doen heeft, dan zal het verlossende wat komen. 16 uur 48 staat in het draaiboek, maar ja, het draaiboek is ik net zo vreselijk vol meer op een dag is. Maar dan zal Manfred Galhofer in principe vertellen waar van die treien Maastricht, Eindhoven of Ljouwert de culturele haatstad worden in 2018. Ik realiseer me hoe spannend het is voor de deputaire. Maar laten we nou eens even de vriendje dat we het net worden. Ja. Wat krijgen we dan? Dan hebben we nog woon, vind ik. Maar het is wat je al hier stiert. En dan gaan we plan B uitvieren, want we hebben zulke mooie dingen betocht in dat bidboek. We beginnen in Amsterdam. Wow. We zullen het jaren. Ja, begin jongens. Ik ken een kwart even. Ja, we kennen hier Sjen dat het aast begin gaat. Er wordt al officieel het woord in. Dus ik zal even heel zachtjes, heel kwart even. Waarom de vet kronen en Oets Westerhof zit ik bedoel ik Njonkelkoor. En Nienke Laverman, hier krijgt nog een mooie hoorn op het schouder van Sietse Pruksma ter ondersteuning. Want de spanning in de Friese delegatie rent nou echt op. Want het officiële programma zal nou beginnen. Dus we kijken nou een oor naar de man die het programma openen zal. Panel of experts, both in their own towns as well as here in Amsterdam. Now the panel has come to a selection of one city, and this will be announced at the end of this program. Very short program, I have to say. So I'd like to welcome you all and to give you an overview, short overview for the coming half an hour. First to speak is Mr. Karel Bartak, Head of Unit Creative Europe at the ja, er wordt dus een kwarte uitlezing over wat het komende jaar ongeveer daar in Felix Meritis inhouden zal. Een soort draaiboekje wat er, nou, dat heb je eerder in de seizoen al vertellen kennen. Dadelijk, dus de treien ster nog één keer maar een kwarte pitch. Daarna de reactie van de minister Bussemaker en dan uiteindelijk de voorzitter van de jury die het vertellen zal. Hokkerstad, de culturele haatstad in 2018 wijzen zal. And obviously this presentation has no influence whatsoever on the outcome of the competition because it's already been made. Okay, so the order we will follow is as such.
Leeuwarden, Maastricht. And also, this is no reflection whatsoever of the decision, because this is just the order of the presentations they were giving to us. After these 3 short presentations, Minister of Culture, Mrs. Bussemaker, will briefly reflect on the bids and explain the procedure of the competition. And lastly, the moment you've all been waiting for, the chairman. Ja, intussen hebben wij het beeldcontact bij Amsterdam-Verlem, maar het is weer weer om. Dus we doen wat we kennen. Het is technisch net altijd lekker makkelijk. Ultimately announce who will be the European Capital of Culture in 2018. After Mr. Gauwhover's announcement, there will not be a plenary question and answer session. The 3. Yeah, remember last year? The 3 cities have arranged, or some of the cities have arranged separate rooms here in the building in Felix Meritus, where there's room for interviews, one-on-one mostly. And our colleagues will be here to guide you if you need to go to one room or the other. So thank you for your attention. I would like to welcome Mr. Karel Bartak now for his speech. Thank you. Ja, dat bieden dus de inleidende plichtplegingen. There are not many European activities or European initiatives of such popularity and such importance as the European capitals of culture. And we are very happy that we can not only continue with this tradition, which is going on already for 28 years, and we are going to have the 30th anniversary of the first capital in 2015, that we are making this, let's say, more and more profound, and that we are continuing with having European capitals of culture not only in the under the next program, which is going to start in 2014, but we are now preparing a legal basis which will bring us up to 2033 at least. So we have a good perspective, so continuing with this endeavor in the years to come, because demand. We have had several European capitals of culture who have immensely developed their cultural capacity, their social, their economic development has been De man die je nou Sjogge en Jerre is Karel Bartak. Hij is lid van de Europese Commissie. Hij vertelt dus over het fenomeen culturele haatstad. Dat is een verschijnsel dat hem al een hulskof afspeelt. De eerste keer dat er een culturele haatstad uitroepen was, dat wie in 1984, dat wie de stad Athene. En omdat die het 2000 hield dit één stad, culturele haatstad West. In 2000 ben ze maar begonnen om toen jochen steden zat te benemen. Dat wie natuurlijk een beetje het millennium-idee. En toen hield dit twee, die culturele haatstad binnen. De laatste keer dat in Nederland culturele haatstad dat wie in 2001, dat wie de stad Rotterdam. En nou dus in 2018 de volgende Nederlandse stad. En dat we dus of Eindhoven, of Maastricht, of dus toch Ljouwert. Dit is dus Karel Bartak van de Europese Commissie. I simply feel that if one of the cities is selected, it is that perhaps the criteria as they are set up in the legal basis, that means the European dimension and the citizenship dimension, have been better followed. But all three programs are very good, and I would be very glad that, as it happened so often in the past, all the cities continue with the momentum they have gathered. They build up on the effort which has been done over the last few years and continue and create an excellent cultural program anyway, despite the fact whether they are the winner or not. Hij zei dus eigenlijk dat Water uiteindelijk als winnaar uit die strijd komt van deze drie sterren. Dus binnen alle winnaars. Beetje de Olympische gedachte. Maidwan is en Safir komen is misschien hartstikke belangrijk als het winnen. Ik vind het dat er in de drie sterren zou het toch. Want ja, ze willen natuurlijk alle drie winnen. En Ljouwert wil dat misschien wel het allermeeste. The opinion of the European Parliament, then the Council, I presume in May of next year, the culture ministers will decide about the European Capital of Culture in the Netherlands in 2018.
So that's all for my side. Thank you very much. I would like to thank above all the Dutch Ministry of Culture and our colleagues Dutch Culture for the excellent preparation and the excellent organization of this selection process. And I wish all the best luck to all the 3 cities involved. Thank you. Dat die detailjochting dus van Karel Bartak, lid van de Europese Commissie. Hij heeft cultuur in portefeuille. En we krijgen nou de 3 pitches, de 3 sterren die mogen nog één keer vertellen in 3 minuten tijd. Waarom had zij vinden dat ze culturele haatstad willen maken in 2018? To present once again Eindhoven as candidate for to be capital of culture in Europe in 2018. The experience to be artistic director of that campaign changed not only my approach to art and culture, it changed my life. In Eindhoven, I found a new mentality which embraces change, collaboration, open source, co-creation. The newest technologies find their application in design, in visual art, in architecture, as well as in the commercial domain. Eindhoven is known for Philips, for ASML, but also for the Van Abbe Museum, het Parktheater, the Design Academy, to name just a few institutions. They are committed, all of them, to co-creation with each other, as well as with their public and their customers. That is why Eindhoven's candidacy, we think, is unique and offers a great chance to Europe, to ourselves. What I would like is that all of you experience what I discovered as the way forward to cooperate between various disciplines. I want all of you to experience what we have called the proeftuin method, just as I did these last 3 years. It brought so much energy to Eindhoven and its region. Eindhoven is a city of education, of business, which together with the city government already cooperate closely in what they call the triple helix. With our approach, arts and culture will become part of that collaboration. The nomination of Eindhoven as European Capital of Culture will achieve that. That is also why we very much need that nomination. Because Eindhoven is not mentioned. European Capital of Culture will change that. Eindhoven will become synonymous for a new European enlightenment, where various disciplines, including art and culture, will be faced with the problems of today and tomorrow. And it will form teams, we will form teams, to find answers and solutions which lead to artistic presentations in physical as well as in digital form, the proeftuin. And with that proeftuin approach, we aim to bring art and culture back into the center of society, just as it was the case in the Enlightenment, which was so essential for the creation of the European spirit. We know that our goal is ambitious, but we also know it's realistic at the same time. We have formed a platform to get these projects, these proeftuin projects started, and we can see the results already. But apart from these proeftuin projects, we will also produce events which have a much more predetermined content and outcome. Those we call the anchor projects, and they will fill the majority of our program. World Design Expo in Eindhoven and Helmond, for example, Jeroen Bos in Den Bosch, Van Gogh also in Den Bosch. We also engaged the assistance and support of some of the great artists of our time. A few names: Anselm Kiefer, Rem Koolhaas, Joep van Lieshout, Piet Hein Eek, and so on. Our bid is not only realistic because major artists will collaborate in proeftuin and anchor projects, also because the budget and the organization are already in place. 5 cities, as well as the province of Brabant, are fully committed to our approach, and they have pledged to contribute in total €100 million to the festival.
They have put their money where their mouth is. To conclude, Eindhoven, ladies and gentlemen, will change because it needs to change. If we are nominated as European Capital of Culture, Eindhoven and Brabant will become not just one of the most innovative regions in the world, but one of the most cultural and creative as well. Not just for ourselves, also for Europe. Thank you very much. Dat hier de artistiek leider van Eindhoven, culturele haardstad. En ja, hij roemde de proeftuin aanpak die ze daar tapast hebben. De combinatie van onderwijs en kunst en innovatie. 4 steden en de provincie die hebben hut aan Lutsen. Die hier een heel groot budget. We praten dan toch over een 130, 140 miljoen euro. 4 waren de grusten. For their work in the past period, we had the idea that we could share what is important for us. En dit is Ljouwert. Our bid is about the connection of people. People working bottom up on the relevant issues of these days. These issues are relevant for us in Leeuwarden, in Friesland, but they are also very relevant for the Netherlands and Europe. And that is strengthening the cooperation between people by art, connecting people crisscross all over Europe. And that working together has a goal, working on the sustainability of culture and nature, restore the relationship between city and countryside, and dealing with the diversity in Europe. I am very proud on our team. We work together. At this moment in Leeuwarden, there's a square with about 3,000 people waiting for the decision of the jury. And that shows that we have the support, that kind of support we can have all over Europe. We thank you very much for this opportunity. I apologize that we have made a lot of mistakes in the process, but we learned a lot about it. But there was one mistake I can restore at this moment. We made a fantastic bid book I'm very proud of, but that was about the content. But I'm also very proud about the cover of our bid book. It was made by one of our artists, Claude Jongstra, but the mistake was that we had forgotten to give to the minister the cover of the bid book. So I'm glad I can offer to the cover of our bid book. Thank you very much. Ja, weer Oets Westerhof en Vert Kroon, de burgemeester van Ljouwert. En mevrouw Bussemaker, een tactische handig setje. Die krijgt nou nog eens een keer een bidboek, maar het originele omslag maakt het toch kunstenares Claude Jongstra. Ja, Bussemaker giet hier natuurlijk net hoor. Maar het valt er in Amsterdam in goeie hier. En ik hier op het plein, want dat is wel leuk. Oets Westerhof die memoreerde nog even dat op het plein hier in Ljouwert, het gouverneursplein, staan 3.000 mensen in spanning afwachten. Well, ladies and gentlemen, en dit is the decision from the jury won't put Maastricht on top of the list, then we say it's just a recommendation. And if it's on top of the list, we say it's a wonderful decision from the jury. We will see what will happen. We did our best. Not only we as a team this morning, but also the 4 million people in our region, our EU-region, the city of Maastricht, with the people from the region of Aachen, region of Liège, the Deutschsprachige Gemeinschaft in Belgium, the region of Hasselt. All those people are anxiously waiting for the decision from today. Why? Not because we want to organize a cultural festival. Because of course we can organize a cultural festival. That's not a problem. Even in our region, it's difficult with the coordination, with the governance, with the finances, but the cultural event everybody can organize. But what we want to do, we want to bring a story to Europe. We want to show to Europe that never you live in a remote corner of Europe. You always can take the step to live in the heart of Europe. And that's what we want to show. We showed with our bid book, with our final application, I have it here, Europe Revisited. This is our story.
This is a story from Maastricht and from the Euro region, to show that when you live in a remote corner in the Netherlands, in Belgium, in Germany, or wherever in Europe, you can shake each other's hands around you. Don't wait till the answer is coming from your capital. Because nowadays the answers are not coming from The Hague, Brussels, Paris, Berlin, wherever. The answers are only coming from your own neighborhood. So shake each other's hands. That's our story, Europe Revisited. 4 million people are waiting, and around 3,000, the same as in Leeuwarden, are waiting now on the Vrijthof Square. In the rain, and today, not as sunny as it was when the jury came last Wednesday and when they saw 3,000 people smiling. 3,000 sun, because they got the possibility to work together, to do something together, to rehearsal together, to sing, to bake waffles, everything they did all together. And we want to give the opportunity to the Generation Maastricht, as we call them, the people who are born in 1992 or after that, the year of the Treaty of Maastricht. We want to give them the opportunity to have a better future. That's the story from Maastricht. That's the story from the Euro region. That was the story this morning from our team. 20 million euro, ladies and gentlemen, is the budget from the city of Maastricht alone. 20 million people, 20 million euro in this period of time. That's difficult money. That's not easy to get that budget from your local people. That's not easy to understand for people that you need culture to make that bridge. But we explained it to them. We explained it all the time, 3 years long. Under the leading of Huub Smeets and Guido Wevers, we went to all of them and we told the story. And day after day, more people came to support this idea and this project. So that's what we did during the last 3 years, and we tried to explain it this morning to the jury. It was difficult. I must say we are completely tired, our team. You could have a sleep last night. We are still tired because the jury didn't make us very easy. Not at all. Because it's not easy. It's not easy, but we know that it's a difficult thing, but we can handle it. And not only we can handle it, we have to handle it. We need to do it. If we don't get a ticket, of course, we continue the process. But it's less easy to do it. When you get the ticket for 2018, you have a wonderful thing to do in the next 5 years, till 2018, and we are sure we can show to Europe there is a future for everybody. Don't look to the bureaucracy. Don't look to all the other things that are coming from Brussels. Of course, also good things from Brussels, but all the directives that are coming. But look to what you can do yourself. That's the story of Maastricht, and that's the story of Maastricht and Euro region. Thank you so much. En dat wie Onno Hoes, de burgemeester van Maastricht. Dat wie dan de laatste pitch van de Trijster die de Goorblunden binnen voor die strijd om de culturele haatstad 2018. En nou is de minister die het woord krijgt. Since you will hear the final decision by the jury. But first a couple of words from me. I would like to thank the candidate cities for their excellent presentations. And I have to say, I'm impressed by the passion and the power of your presentations. And I'm also glad to be the Minister of the Netherlands, including such an enthusiastic, having such an enthusiastic candidates. And I think for you, the 3 cities, has been a roller coaster ride the last years, either for Eindhoven, Leeuwarden and Maastricht. When you learned that you made it onto the shortlist. And in a few minutes we will know whose hard work, ideas and presentations are to be rewarded. It will mark the end of a long and intense procedure. And it has been a truly European effort involving member states, candidate cities, European Parliament and the Council of the European Union. Today, the pre-selection stage draws to a close as we select 1 city to represent the Netherlands as cultural capital in 2018. This is both a huge honor as well as an enormous responsibility. Being selected as cultural capital of Europe has nothing to do with the intrinsic quality of the city. This is precisely the difference with UNESCO's World Heritage Sites. Instead, it has everything to do with the cultural program you will present in 2018. How does your city plan to organize cultural activities
that have been designed especially for the cultural capital year. How do these relate to one another, the surrounding region and other cities? And how do these activities show the otherness of your city as well as highlight the bond it has with different European cultures? The answers to these questions have been very important for the jury in making their selection. And I think this focus on diversity is most important. For I believe the diversity of people and culture within our European cities are precisely the reason they grew to form cities in the first place. Places where new ideas clash and transform into newer ideas and places that prosper and grow. Cities that absorb different cultures and accept, truly accept, not merely tolerate, but truly accept a great diversity of peoples are a necessity for every nation. We need the free flow of ideas and people to discover new things and to stimulate innovation. This is the only way Europe will keep its relevance. Being cultural capital of Europe means your city has a role to play in keeping our continent relevant and exciting. After today, I shall hand over the jury report to the Council of Ministers in The Hague. The Dutch government will then submit its recommendation to the European Council of Ministers. And I would like to thank the jury for their hard work. But your work does not end here. For during the coming years, you shall monitor the progression of the winning city to ensure it abides by the rules, that keeps promises made, and stays true to the spirit of the European cultural capital. As for the three candidates, I thank you for your hard work also, and for your energy and passion. What I noticed in all your bid books was the role you see for culture as a way to change and let various sectors interact. It is this broader role for culture and society and the interaction of different sectors that is precisely what my policy is all about. I should not just be about art connecting on culture. No, it should be about art, culture, science, and all sorts of industries interacting, innovating, and creating. We must look outward, not inward. We must embrace diversity, not reject it. These principles seem to form the basis of your bids and presentations, and this I applaud. You have presented your cities well, and done all you can to get this far. In closing, I would like to leave you all with some advice. It's an advice taken from the summary of the European Commission conference in 2010, celebrating 25th years of European capitals of cultures, and I quote, "One of the main keys to success in terms of ensuring long-term legacy of the cultural capital was embedding the event as part of a long-term cultural development strategy, designed itself within the long-term development of the city as a whole, through synergies between culture and other areas." I thank you for this time. Wish you all the best. I would now like to ask the jury, the chairman of the jury, Manfred Kalhofer, to step forward and to finally tell us who will be the candidate for Cultural Capital in 2018. Thank you. Minister Bussemaker, wie dat van cultuur. En nou is het weer aan de voorzitter van de jury en het verlossende moment is there. After these presentations made by the three cities here, the very short presentations, the jury had to make a very difficult decision today. We had to choose between three excellent bids that were presented in a convincing way yesterday and today, and supported by intensive discussions between the panel and the representatives of the respective city. The decision-making process also referred to the visits a delegation of the jury made and paid to the three cities at the beginning of this week.
Eindhoven presented its approach to design Europe through imagination based on the city's impressive dynamics of creativity, the arts and science, and relying to a large extent on the proof time method that was presented once again by Mr. Sanders several minutes ago. Leeuwarden came along with its intention to develop the Frisian sense of meanskip further into open meanskip and of becoming a sample region for successful crisscrossing of communities on local, regional, national and European level. And Maastricht, a city close to the border with 2 other EU countries, aspires to become a showcase for actually living Europe in a day-to-day life by rewriting the lost chapter on culture in the Maastricht Treaty and focusing, as you said, Mr. Mayor, on Génération Maastricht, who would be 20 years or 26 years old in 2018. After a very thorough discussion, or let's say thorough discussions yesterday and today, of all the elements of the bids, that means the 2 bid books, the 2 presentations by the delegations, the visit paid to the cities, and 2 thorough discussions with the cities, the panel made a unanimous decision 1 hour ago. Based, besides the basic principles required by the European Commission, on the core values presented and underlying the bid, and the innovative approaches proposed by the city, the panel recommends the Dutch government, the minister, to nominate European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Een culturele haardstad van Europa. Het is onvoorstelbaar. Het weer unaniem. De jury weer volslijn unaniem. En ik kan zeggen, het explodeert hier op het Gouverneursplein in Ljouwert. De vreugde is overweldigend. De tren stromen hier. Zowel in Ljouwert als ik in Amsterdam. En werd ik maar mij liebewut. Ljouwert culturele haardstad in 2018. Dit is zo geweldig! Godverdikke, maar wat hebben wij doen hier? Trillers helemaal! Ja, dit is... Dus luister je! Het mooi goed hier, man! Oh yes! Dat is toch ongelooflijk? Doe Leeuwers er tot de eind in, hè? Maar het is zo ongelooflijk dat het uitkomt, hè. Nou, en dat we dit zo mooi elkaar dienen hebben. Ik wist zaken uitkomst, hè. Wij binnen Europa winnen. Dus het middelpunt van Europa. Ja. Bij Europa kan voetbal wonen. Wauw. Kom het hè! Godverdorie, wat lekker! Het is ongelooflijk hoe blitzkip. Ik kan net omschreeuwen hoe echt ongelooflijk hoe je de mensen ontploften op het moment dat Ljouwert dat culturele... Oh, ik wil ja, Doop is heel blij volgens mij. Ja, heel goed. Heel goed. Nou, dus is het al. Wils ik net eens in de oud ween, hè? Maar Jacco. Wacht, ik moet even... Je wil het! Ja. Oh, wacht. Een bril. Er wordt een bril voor. Ja, ik moet even bijkomen. Dat is fantastisch.
het worden maar een seconde, hè, het uitroepen van Lauwert. Maar het is eigenlijk volle langer. Het is zo'n lange periode met zoveel meesken. En ja, ik weet eigenlijk eens niet meer. Ik heb altijd wat te vertellen, maar ik weet bijna niet meer wat ik zei. Maar, ja. Wat een rust! Ja, nou ja, de spanning is er nou oud, denk ik. Dus we kunnen nou verder. Dus, en eigenlijk woen ik wel verder. Alleen dat dit ziet dus nog even in het paard. Het is een jurybeslissing. Dus ja, nou ja, het is nog helemaal... Ik tintel je. En nou met er een Lauwert tattoo bij, hè. Dus, Zij is Jacco de Boer. Hier Lauwert tintelt. En ik denk, in Amsterdam wordt er ik tintelen. Ja, fantastisch hier. We zeggen de explosie. Oets Westerhof en Nienke Laverman staan bij mij. Oets, ik hoop dat het goed is dat ik maar een vrouw begin dit keer. Nienke Laverman. Lokwenske. Oh, dankjewel. Wat een ontlading. Wauw. Oh. Ik zeg hem die seconden van dat het bekend maken we naar beneden zien. En ik denk van, wat gaat er dan tot die hinnen? Ja, nou ja, shit op. Maar de mierskip, dat het helle. Dat denk ik wel. Zo stien we de juiste reek. Dat ziet helemaal door het hele bidboek. En het is nevens mij gewoon een sterk verhaal. Dat had Europa nodig. En ik ben zeker uit, jongen, dat we dit gewoon flikt hebben. Nou, schitterend. Doets Westerhof. Ontlading, net alleen nog op het Groeveneursplein, maar hier ik. Fantastisch natuurlijk. Dit is toch geweldig. Jongens, dit is zo'n prestatie van heel Ljouwert, van heel Friesland. Alle vrijwilligers die het meewerken. Het team, echt geweldig. Dit is echt het mooiste wat is zo komen koer. Dus helemaal goed. Ja, Fred Kronen, eerst weer de provincie, toen Ljouwert, toen hij al enorm ervan inzetten. De belening, Lokwenske. We maaien. Het mag. En ja, er is zo hard voor gewerkt. Er zoveel duizenden mensen bijna hebben we gehad in allerlei sessies. En mensen snappen, Europa is al top-down. Cultuur is vaak top-down. Breng het allebei van onderop. Participatie van mensen. Niet alleen de cultuur, maar de cultuur gaat ons wakker maken. Ja, het Gouverneursplein zit helemaal vol. Oets Westerhof, er ik nog even bij. Het leeft dus en dat is van de laatste tijd. Hoe hebben we dat zo krijgen? Omdat wij niet hebben gezegd het is top-down. Want natuurlijk ga je niet miljoenen aan elitaire kunst uitgeven. Maar als je mensen bij elkaar brengt met kunst, Friese kunst, maar ook juist Europese kunst. En je maakt elkaar rijker. En dat is de Friese geschiedenis. Hè? De Friesen zijn altijd over de wereld getrokken. Dat schreef Tacitus al 2000 jaar geleden. Dus geen fundamentalisme. We zijn het voor Nederland, niet alleen voor Friesland. Oets Westerhof en of verder? En of verder, nou gewoon eerste weekend uitrusten, hè. Eerste weekend uitrusten en dan man je maar onder slag. Ja, zo pragmatisch best ook. Je jonken die nog Nienke Laverman. Ja, dat ik, maar ik wat rennen. Ja, maar het is wel een ontlading. Maar ik denk gewoon al die mensen die je inderdaad al jaren maar het is ziel aan het werk ben ik. Maar ik denk gewoon een Sjerbe Hettinga die je de vorige presentatie, die jury volgens mij helemaal voor het blaast had. En daar komt alles even bij elkaar. Ik vind dat we dit saffetjeën namelijk. En dat komt er nou even helemaal uit. Dit is natuurlijk de mooiste belening om dingen in gang te zetten. Nou, is toch machtig. Ja, nou, ik ga nog even terug altijd mooi van de studio, want ik heb hem nou al bij me staan. Door het nog zit ze. Nee! Zit ze Pruksma, partner van Nienke Laverman, maar ik mooi in het Bitmoekgroep. Ja, super. Lokwenske. Ja, geweldig, dankjewel. Kijk, de shooterleden bedankt en die weer helemaal uit de schroeven. Ja, ze vonden het heel moeilijk om te kiezen, maar ze weer helemaal Jim bedankt. En hij zei, wie zei ja, new fresh air in Europa. Ja, wie Jim minder traditioneel als die hoort was tegen. Het had je hem geholpen? Nou, dus als je krijgt die 2 presentaties, ja, dat is wel wat traditioneel, denk ik. Ja. Lang, je houden het prima binnen de 3 minuten. Je kon in PSN duidelijk maatje werd hem verstaan. Ja, precies. En we hier het net hoe Jilt. Nee, je hebt hier het net hoe Jilt. Maastricht vooral wel. Ja, het is wel naar je dimensie, jonge meisjes en ondergrond. Nou, net, het is alle respect voor de ouderen, maar ondergrond. Ja, net zitten blowen. Wat een verschil maar van tevoren, Jere. 2 blieren gezichten van tevoren. Nou ja, het is een ongelooflijk spannend. We werken hier al zo lang hoor. Ja. En dan krijg je dit. En dus, we hebben nou een 10 tot 20 jaar project, dus toch? Ja. Want kerst al in PSN uitlezen wat de meeste keer aan Hesselen. Dat wij culturele haatstad worden in Europa, Ljouwert. En de PSN is gewoon moeilijk. Ik vind dat we werden wel zwaarder doen. Hoe lijst het nou? Ik lees het mijn buurvrouw wel eens uit. Probeer ik uit te lezen van wat dat doet. En dan zeg ik bijvoorbeeld, mijn zuster heeft een bed and breakfast. Ja, die zit de komende tijd vol. De komende jaren bijvoorbeeld. Ik denk dat mensen op een heel soort fronten merken zullen. Want het is volle breder hier als alleen nog kunst. Dus het is net hoe het organiseren van een leuk festival of draaien in een ier. Het gaat op sociaal vlak, er worden dingen opgepakt, er worden op ecologisch vlak. En het
toch het middel van de mensen het verbinden. Dus net geen groep mensen die wat leuke dingetjes betekenen. Heel belangrijk van Friesland dit. Heel wichtig. En van Europa. En van Europa. Nou, hartstikke mooi feest, jongens, hoe ik zeg. En ja, het gaat hier nog wel even terug. We zien hier zelf direct nog meer reacties op. Maar de wichtigste hebben en de Ljouters vieren feest. Dan zorg ik hier om je heen. Dan zorg ik toch Rogier van Bokstel, de burgemeester van Eindhoven, die teleurgesteld is. Anne Hoes, zijn collega van Maastricht, is teleurgesteld. Ja, ze drippen au. En de Ljouters, zij blowen hier nog even. Feest vieren. Ja, ik sta hier nou nog heel niet op het Gouverneursplein. Hij krijgt zo'n hoe de boel hier ontplofte. Lid mij nou eens gewoon tussen die bevolking trok in. De bevolking van die gemeente Ljouwert. Die de komende jaren hadden grutmaatje voor dat culturele haastheid 2018. Ik zie hier een paar jonge vrouwen staan. Ben je blij? Helemaal. En waarom? Leeuwarden de gekste. Leeuwarden de gekste? Ja, sowieso. Ja. Maar dat culturele hoofdstad, wat betekent dat nou? Nou, dat er meer publiciteit komt voor Leeuwarden en dat er meer mensen hierheen zullen komen om te kijken hoe mooi Leeuwarden is. En wat hier allemaal te doen is. En feest, hè? Ja, zeker. Dat is het leuke. Nou, deze dames die hebben er hartstikke zin in. Begin dus even verder. Hier staat Janne Wietske en Sean Jorritsma. Ze staan weer heerlijk met elkaar te toetsen, want ze is sabli. Dat is net Sean Jorritsma. Ja, het is... Ja, ik ga er maar even onder terug. Hij lijkt een beetje op Sean Jorritsma. Nou, we gaan even verder. We beginnen eens even verder. Deze meneer, die heeft een shirt on van culturele haatstad. Ben je blij? Hartstikke blij, ja. Waarom? Ja, wij binnen culturele haatstad van Europa in 2018. En ja, dat kan alleen nog maar goed bezitten voor alles. Voor Ljouwert, voor de omjouwing, voor Friesland. Dus dat... Maar wat budget het? Ja, nou ja, goed dat wij dus dat uitdragen kunnen, zeg maar, naar de rest van Europa. En dat wij dus ja, cultureel ons mondsysteem, zeg maar. En zelf, wat zoals er zelf ontdaan? Wust actief? Ik ben vrijwilliger bij de culturele haatstad, dus ja, wij gaan het natuurlijk vol zien oor nou. Er vol zien oor, je hebt nog jouw hier. Per hier inderdaad, maar ja goed, dat mag goed komen denk ik. Maar al de vrijwilligers, maar de mensen hier. Dus we zijn blij dat we het hellen hebben. Mooi de Meerskip. Mooi de Meerskip, absoluut. Zij is het. Oké, dank u wel. En hier begint het feestje op het podium. Daar staat Isabelle Dixal, de wethouder. En ik neem aan dat ze Janne Wietske de Vries ik naar Boppe Helly wollen om nog even terug het volk ja, dat jongen te litten. En ik ren intussen even verder. Tenminste, dat we er maar de kabels tussen terug komen kennen. En daar is dan Sean Jorritsma. Meneer Jorritsma, nog even kwad. Hey. Geweldig, toch? Ja, ik ben gewoon emotioneel. Ik wist zo nerveus. Dat kan ik het vertellen. En dit jouwt dus zo'n flow, zo'n nieuwe boost voor de komende jaren. En dit is zaterjochten dat ze ons meerskipsgevoel, wat we uit Nederland uit moeten rollen, maar wat we uit Europa uit kunnen rollen, om dat te laten zien aan de hele Europese wereld. Ik ben sablierd. Ik ben sablierd. Maar nou toch net meer nerveus? Ja, maar nou toch net meer? Het is nou toch van je schouders van? Tot een ontlading. Hè. Toen we jong waren hadden we vlinders in de buik. Hè, en nou, ik heb de hele week al vlinders in de buik. En Janne Wietske die was zo nerveus. Nou, die had het oorbracht aan mij. En, ja, en dan denk je, we worden het. Ik wist het, we worden het. Maar dan denk je van, nee, we worden het net. Want Maastricht is toch, ik heb met Onne Hoes, hier in de fractie zitten. We kennen elkaar door en door. En we hebben elkaar twitteren en sms en elkaar een beetje op zitten te juichen. Ja, en dan dit eruit komen. Ja, ik ben sablierd. Het ben van die vlinders in de buik van, hij houdt van me of hij houdt niet van me. Ja, nou, maar weet je, dit is zo mooi voor Ljouwert. Dit is zo mooi voor Friesland. Dat verbindt dus voor de komende jaren weer zo mooi. En dat in drege tijden. En ik ga steeds zijn, we hebben het zo nodig en ik gun het dus zo. Nou, we hebben het. Je hebt het. En nou begint het huddenwerkje. We zullen even op het podium. Mag jou direct heen? Ik weet net. Daar ben de hoofd van de spelers. Gewoon opklimmen. Nee, maar ik ben net. Ik moet niet altijd vooraan rennen. Kan jij vertellen, hoeveel weken heb je inmiddels niet geslapen? Nou, hoeveel weken, maar vannacht heb ik in ieder geval niet geslapen. We hadden nog een heel groot feest in Post Plaza en we zetten het hier vandaag gewoon door. Ja. Oké, wil een van jullie nog iets vertellen of gaan jullie gewoon... Ja, jij mag natuurlijk. Ik wil heel graag van de gelegenheid gebruik maken
om al die mensen die ons de afgelopen maanden geholpen hebben. Want dit is niet een proces van enkele mensen. Dit is een proces van de Mierskip. Wuift op het podium hier op het Gouverneurensplein. Naar de vrijwilligers, naar het publiek, naar de mensen die hier op oud komen binnen. Die mensen die het meemaken hebben. Dat bekendmaken is dat Ljouwert in 2018 een culturele haardstad van Europa wordt. En dat is een misschien toch redelijk onverwacht moment wie dat toch. Voor heel veel mensen die toch sceptisch zijn van wordt het nou wel. Maastricht maken ze een goede kans. Eindhoven is natuurlijk een goede plan. Maar we hebben het dus unaniem wie de jury in het kiezen van Ljouwert als culturele haardstad. Nou, de media hebben natuurlijk het hele oheden, de hele rinje naar ta op een voet volgen. Omroep Friesland, Fries Dagblad, ik jou uit de kranten. En van die laatste kranten zie je hier Rob Leemhuis. Rob, had je dit verwacht? Ja, ik had het. Een grote kans zag ik wel. Ja, ik vond dat Leeuwarden de afgelopen anderhalf jaar geleden, dat ik geen stuiver gegeven voor de kansen van Leeuwarden. Ze hebben de afgelopen anderhalf jaar hebben ze het goed op de rol gekregen. En ik vind dat met name toen Leeuwarden eigenlijk het stokje overnam van de provincie, hebben ze hele goede ideeën bij elkaar verzameld. Ze hebben echt geprobeerd zoveel mogelijk mensen bij de organisatie te betrekken. En het is gelukt uiteindelijk. De goede mensen. We beginnen eerst even naar Amsterdam, want daar is de minister van Cultuur, Jet Bussemaker, bij de microfoon. Ja, dat klopt. Minister Bussemaker van Cultuur. Zij mocht dus nog even ontwoord om de 3 kandidaten ik te stellen nog en te beoordelen. Maar de jury, mevrouw Bussemaker, kiest voor Leeuwarden. Ja, nou. Verrast u dat ook? Nou ja, ik vond dat we 3 fantastische kandidaten hadden. Dus ik heb al gezegd, als minister ben ik trots op zulke mooie voorstellen. Maar ik gun het Leeuwarden van harte. Dus van harte gefeliciteerd. Ja, in het Engels het woord Mierskip, gemeenschap, dat was voor de jury heel belangrijk. Kunt u zich daar ook wat bij voorstellen als u het over Friesland heeft? Ja, daar kan ik me zeker iets bij voorstellen. Ik kan me er ook heel veel bij voorstellen als ik het over mijn eigen cultuurbeleid heb. Want ik wil juist dat cultuur niet gevangen blijft in mooie dingen doen voor een kleine groep mensen die elkaar goed kennen en wat echte cultuurminnaars zijn. Maar dat het verbonden wordt met een gemeenschap, met nieuwe publieksgroepen, met wat er verder aan moois in het land of in de stad te vinden is. En dat heeft Leeuwarden perfect gedaan. Ja, Leeuwarden, daar leeft het ook. Op dit moment staat het Gouverneursplein helemaal vol in het centrum. Hoe gaat het nu verder wat het ministerie betreft? Nou ja, dit is een voorstel aan mij. Dus dit ga ik inbrengen in de ministerraad. Ik zeg maar direct dat ik niet van plan ben om van het advies van de jury af te wijken. Dat het niet plotseling Maastricht wordt of zo? Nee, dat was ik niet van plan. Want ze hebben unaniem geadviseerd. En vervolgens gaan we het dan als regering inbrengen in de Europese Raad van Ministers. Nou, dat moet allemaal gebeuren. En dan is Leeuwarden officieel de culturele hoofdstad voor 2018. En dan ga ik ervan uit dat men het draagvlak en de gezamenlijkheid waarmee men dit proces heeft gedaan ook vasthoudt tot 2018. En het dus een project van alle bewoners in Leeuwarden is. Er moet uiteraard heel veel geld nog komen, maar het Rijk komt nu ook met geld. Hè? Nu bekend is dat Leeuwarden het wordt. Ja, we hebben al gezegd dat wij mee zullen financieren en daar houden we ons aan. Hoeveel is dat? 7,5 miljoen heb ik gelezen. Een bedrag van 7,5 miljoen. Ja. Als je dan terugkijkt naar net, hè? Die wedstrijd, 3 steden, dat het in alle 3 steden zo leeft. Is dat wat u beoogde met deze wedstrijd? Ja, want bij dit soort dingen zeg ik altijd, het proces, natuurlijk als je wint is het fantastisch, maar het proces ernaartoe is ook van heel groot belang. Dus ik denk dat voor die andere steden dat het ook zal betekenen dat men echt door blijft gaan met de plannen die men nu ontwikkeld heeft. Maar Leeuwarden kan ze natuurlijk nu ook echt gaan uitvoeren. En dat is een heel mooi en nogmaals een groot compliment. Even ter afronding in een paar zinnetjes. Wat heeft Leeuwarden eraan om culturele hoofdstad te worden? Wat levert dat hun op? Nou, ik denk dat het oplevert dat de stad internationaal, Europees zichtbaar wordt. Dat je plannen voor hoe je naar de toekomst denkt. Hè? Leeuwarden heeft echt een transitieplan gemaakt over hoe we naar een andere samenleving gaan. Dat je daar met elkaar over kan blijven nadenken, maar het vooral ook kan uitvoeren. Dus het zet Leeuwarden op de kaart. Het creëert nieuwe projecten voor de bewoners van Leeuwarden en geeft een fikse impuls aan een eigen tijds cultuurbeleid. We zullen afwachten wat het daadwerkelijk wordt. Dank u wel voor de snelle reactie. Graag gedaan. Ja, dit weer dus mevrouw Bussemaker, de minister van Cultuur. En achter mij juryen nog alle interviews in, want het is al de Ljouwerter delegatie die de klok slaat. En Maastricht en Eindhoven, we juryen nog wel, maar het respect voor de winnaar is er wel degelijk. Andries Bakker dus erin, Felix Meritis in Amsterdam. Ja, alle egen op Ljouwert,
Ljouwert is even het centrum van de wereld. En het Gouverneursplein is dan misschien weer het centrum van het centrum. En daar is Simone Scheffer. Intussen is het feestje weer losbarsten op het Hofplein in Ljouwert. Het elke keer een beetje in een uitgelaten stemming. Ik is Klaas Dijkstra, het grote man van Culturele Haardstad. Daar praat ik aanst even mooi. Maar de ondernemers van Ljouwert, die denk ik binnen ik heel blij met deze keuze van die jury om Ljouwert Culturele Haardstad 2018 te maken. Twee van die ondernemers binnen Siep Koolmans en Marielle Diepemaat. Ja, ik mag toch eerst vragen, hoe blij ben je? Heel blij, heel blij. Dit is echt toekomst. Dit is echt gewoon, je hebt weer iets naartoe te leven. Dit is super, super, super. Echt. En hoe belangrijk is dit voor het ondernemersklimaat in Ljouwert? Nou, ik denk heel wichtig. Net alleen nog Ljouwert, maar ook heel Friesland. Dit is werkelijk een hele goede opstekker. En ik moet eerlijk zeggen, toen die juryman het door mij skip hier, toen dacht ik, hij had het begrepen. Ik denk dat dat de kracht is van de provincie. Ik ben heel, heel blij. De muziek is heel goed. Ik besteed er eigenlijk helemaal niks van wat Jo zei. Maar Jo zei best dat het een hele goede impuls is voor de Ljouwerter economie. Maar waarom? Nou, los van de mensen die er naar Ljouwert komen, de bezoekers die we zeker verwachten. Ik denk dat ze morgen al op de stoepen staan. Is het echt dat wat het jouwt, merkste je echt, mensen gaan ervoor. En dat markeerde er nog wel eens wat aan. Dus het is echt de draai in de provincie, de draai in de stad van jongens, we moeten er wezen, we zijn er. Dat is een hele goeie. Oké, dat het mijn gevoel en het te krijgen. Maar wat kun je als ondernemers concreet met het feit dat Culturele Haardstad 2018 in Ljouwert worden is? Er zijn natuurlijk een heleboel dingen die je nog nu kan gaan bedenken. Want je verwacht eerst, je moet het eerst zeker weten. En pas dan ga je echt direct plannen ontwikkelen. Maar we hebben, ik denk vanavond onze eerste borrel met de voorstel in ieder geval. Dan gaan we nog genoeg ideeën de lucht in. En daar gaan we mee verder. Het is gewoon weer een prachtig stukje om mee verder te gaan. Jerik, de eerste borrel? Ja, vanavond hoor. We hebben er al genoeg gesproken hier van de voorstrek. De hele voorstrek is hier ongeveer. Nou, dan komt het wel goed. Ja. Onder borrels ontstehen de mooiste idee. Nou, absoluut. En je krijgt gewoon een hele boost mee. En gewoon door deze sfeer, maar ook met elkaar weer. Dat is echt super. Ja, echt super. Het wordt mooi hier. Ja, absoluut. Ja. Dank u wel. Nou, de band zei het al, Kids Choice hierachter. Waar is het feestje? Hier is het feestje. Ljouwert Culturele Haardstad. Ze gaan weer naar Amsterdam. Ja, het is hier zwitten geblazen op het plein. Maar ik hier in de studio, de varhollen van mijn gast hier, weet al even een dep te krijgen. En dat is ook wel nederig natuurlijk, want emoties die hebben hegen oproen. De spanning van tevoren en dan ontlading op zo'n plein als hierachter. En ik in Amsterdam natuurlijk en elders werd Fries en binnen. Want elk wil dit weten en elk wit nou intussen dat in 2018 Ljouwert de culturele haardstad werd van Europa. Tierra die stad is op Malta, Valletta. Rob Leemhuis van de Ljouwerter Kranten volgt dit hele traject al een periode. Want het rint natuurlijk al een iedere strijd. Er staat een schrik van nou, Oorlelien hiek het eigenlijk net een stoer joen. Wat heeft die kanteling nou eigenlijk west? Nou, ik dacht dat het wie het doet Ljouwert eens de organisatienaam het en dat die bidboekgroep bij elkaar kwamen is en elke week een lunch organiseert het en gewoon daar wachten had om daar om ideeën op te rin en op te dwaan van mensen die daar deel kwamen. En ze hadden direct een keertje benemen wat nou Friesland een beetje speciaal maakt en wat de problemen zijn die het Friesland oplossen wil. En daar binnen bijgelijks de eermoed en de brain drain en de biodiversiteit die we rondrent. En dat binnen alle dingen die daarvoor nog net beneemd waren. En dat had uiteindelijk had het een heel sterk bidboek, maar een goed verhaal had dat ter stand gebracht, denk ik. En toch is het binnen het element, de biodiversiteit, de brain drain, zaken die je net direct associëren met cultuur. Dus het blur voor een heel stuk mensen. En ik merk dat nou nog altijd toch redelijk abstract al, ja. Ja, dat kan. Maar je kan het wel een mooie verhaal en evenement eromheen verzinnen.
En voor de EU is het echt belangrijk dat er dus een dwarseme impuls wordt, hè, on de stad die het culturele haatstad wordt. En dat is in het verleden is bij Gelijks is Essen en in het Ruhrgebied is dat West. En dat is echt een grauwe industriële en net zo cultureel heegsteend gebied. Maar die hadden er wel een impuls van krijgen. En ze hopen je vanzelfs dat hier in Leeuwarden ook gebeuren zal. Maastricht had al een protocultuur. En Eindhoven, ja, ik al aardig wat. Dus Leeuwarden kan wel een impuls broeken. En ik denk dat ze dat, omdat het een goed idee wien, dat ze dat wel honoreerd hebben. We gunnen het uzelf, zei commissaris Joris Messerkrek. Nou, we hint op onszelf Maastricht wel gunt, maar we gunnen het uzelf meer. We gaan even naar Amsterdam, want daar stiet Andries Bakker bij de burgemeester van datzelfde Maastricht. Ja, dat klopt, Erik. En ik in een warme ruimte hier. Het zwetsuit is ik op voorholen. Uw voorholen is wat grutter, die van mij al het eerst. Maar Anne Hoes, burgemeester van Maastricht. U mocht het woord nog voeren als laatste. Het wordt Leeuwarden. Teleurstelling neem ik aan. Nou, mag ik eerst even Leeuwarden feliciteren. Want jullie hebben een fantastische prestatie geleverd. Die eindsprint tussen de eerste jurering en de tweede, die was fantastisch. Vandaag ook weer een goede presentatie van de wethouder en de burgemeester. En ik denk dat jullie het verdienen. En ik hoop dat we wel mogen komen in 2018, want Leeuwarden is het wel waard. Ja, u bent er zelf nog geweest, hè, in Leeuwarden dit voorjaar om te kijken hoe Leeuwarden het deed. Nou, ik was er in het voorjaar omdat ik voorzitter van de Nationale Boomfeestdag ben. Ik werd daar min of meer toegezongen ook door alle burgemeesters van Friesland. En die zei, Hoes, het zal niet zo zijn dat jij straks met de volgende prijs gaat. Kom hier maar eens kijken hoe mooi Leeuwarden is. En Leeuwarden is natuurlijk een fantastische stad, laten we eerlijk zijn. Het is een heel Nederlands verhaal, een heel Hollands verhaal. We hebben allemaal geweten dat het grootste risico wat ons betreft ook bij Leeuwarden zat. Waarom? Nou ja, omdat als je naar een Nederlandse kandidaat voor culturele hoofdstad gaat, dan zoek je misschien ook iets wie het meest Nederlands is. Jullie zijn gewoon het meest Nederlands van de drie. Wij hadden een heel ander verhaal. Een verhaal van Europa. Om te zeggen, na het verdrag van Europa in 1992 en de euro 10 jaar later, willen wij Europa laten zien dat niemand in een uithoek van Europa leeft. Want je altijd in het hart van Europa kunt komen en door kunt groeien. Dat was ons verhaal. Juist grensenoverschrijdend in die kleine regio, maar wel met de regio Aken, Luik enzovoort erbij. Dat was een ingewikkeld verhaal. Uit te leggen vandaag aan de jury dat we dat echt kunnen gaan doen. Leeuwarden is natuurlijk anders. Ook jullie zitten in een uithoek van Europa, een uithoek van Nederland. Maar het is natuurlijk veel makkelijker om in Friesland en daar in de omgeving het te organiseren. Dus daar zit het grote verschil tussen Leeuwarden en Maastricht. Dus wat dat betreft denk ik dat ze er wel voor gekozen hebben om naar een uithoek te gaan. Om die de kans te bieden om gewoon door te groeien. En nogmaals, ik wens Leeuwarden echt heel veel succes ermee. En daar waar we kunnen helpen, zullen we het zeker doen. Maar verwacht ook dat wij in 2018 ook leuke dingen gaan doen natuurlijk. Ja, jullie blijven dat gewoon doen. Nog geen 2 jaar terug, toen belde ik met Maastricht. En toen zeiden ze van nou, Leeuwarden is een outsider. Niet meer dan dat. Dat valt dan nu toch tegen in jullie op perspectief. Nou ja, maar kijk, iedereen heeft van begin af aan geweten dat het kwam wat moeilijker op gang in Leeuwarden en Friesland. Dus daarom dacht iedereen, god, wat moet daar? En ineens zagen we gebeuren dat daar spanning begon te ontstaan van hallo, we zijn wel Friesen, kom op, daar zijn we. We zijn niet zomaar een kandidaat. En dat vind ik wel heel knap. Wij zijn er langer mee bezig geweest. Eindhoven is ook langer mee bezig geweest in Brabant. Jullie een kortere periode. Maar die energie die wij in die jaren hebben gestopt, hebben jullie in die korte periode gestopt. Ja, en daarmee is het een ongelooflijk succes geworden. En wat ik op de website ook steeds gezien heb en in het bidboek. Ook echt samen met de bevolking. En dat is ons verhaal ook. Het gaat om connecting people. Mensen bij elkaar bereiken. Dat is Leeuwarden en dat is Maastricht. U klinkt niet teleurgesteld. Eerder nog begeesterd. Ja, ik blijf ook begeesterd, want ik kan Maastricht en dit verhaal niet loslaten. Wij gaan er ook mee door. Op een andere manier. Plan B is vanaf maandag. Maar wij gaan ermee door om toch onze regio verder te brengen in Europa. En een toekomst voor onze kinderen te maken. Dank u wel, meneer Hoes, voor deze snelle reactie vanuit Maastricht. Ja, en achter mij zeggen nog heel dit wat mensen van de Friese delegatie staan. Ze willen niet liever dan uit gouverneursplein in Leeuwarden vanzelf. Maar ja, ze moeten hier nog wat plichtplegingen dwan. Maar aasten direct zullen ze toch wel heel gauw richting Leeuwarden gaan. En dan zal ik nog even zien wat voor orenreacties ik mogelijk hier nog herlieken. Nou, ik kan me voorstellen dat die Friese delegatie richting Leeuwarden wil naar dat Hofplein. Maar ja, hier is het feestje, hè? Want hier binnen mensen, hier willen ze los om in 2018 dat hele mooie hier van te maken. Jongen, mij zit Klaas Dijkstra. Ja, Klaas, ik zeg die ontploffen, hè. Ja, potverdorie. Maar ja, hierin je 3 of 4 jaar hier rond te loeken en te squirren. En dat wordt heel expliciet ook dat er bij zeggen.
dit is een succes van Mierskip. En waarom? De hele prutte meisjes gaan hier om mij werken. Uit de hele provincie. De eerste man uit Sint-Nicolaas gaat, die mij gaan naar Amsterdam. Alle hier vrijwilligers hier in de stad. Alle hier ondernemers die mij die hebben. Gewoon culturele instellingen. En als juist de laatste maand, hoe iedereen de scouters eronder zetten had, dat is gewoon ongelooflijk. En dan bouw je maar snel niks aan stik spanning op. Ja, dan is het net gek dat je ontploffen. Roens hier hield iets schouder om schouder met Janne Wietske. Vertelt die een rol? Want ze vindt hij dus blijkbaar heel belangrijk. Ik versteer het net. Janne Wietske vindt hij heel belangrijk. Lees uit, waarom is het zo belangrijk voor dat culturele Haatsterfest? Ik weet net dat dat belangrijk is. Ik ben altijd, dat is wel belangrijk. Ik ben hier van achtergrond en ik doe altijd de dingen op mijn achtergrond. En dat word ik klaar voor brouwen, want dat lijkt mijn kracht. En, ja. Wat heeft onder oren die? Ja, zo, het is het laatste. Dat is, zo, iedereen in Friesland weet wel dat wij de eerste 2, 3 jaar net overal de handen op elkaar kregen. We hadden een prutte kritiek gewoon. Ja, er was een prutte cynisme over dit initiatief. En op een gegeven moment moest dat kantelen worden. Nou, in vorig jaar september ben ik aan de slag met de marketing en communicatie van het hele traject. Ja, en toen moesten we een klap uitdelen, want dat die 2 man voordat we het eerste bidboek inleveren moesten. En toen hebben we die culturele stampot georganiseerd in de Harmonie. En daar kwamen er in stol 100 man aan. En die mensen die alle die grote glimlach op het gezicht van dit is leuk. Ja, en toen kantelde de boel. Want toen een paar weken later we in de Blokje Sport daar een tent staan. Toen we in weg zijn uitslag. Nou, toen ging het dak van die tent eraan. Dus ja, wat meer rol was, dus ik denk dat dat... van negatief naar positief. Ik denk dat dat het wichtigste was. En dit is dan je resultaat. En dit is het resultaat. Ja. En dan mag je ontploffen. En dan mag je ontploffen. En dat ja, nee. Feest nog maar even lekker los. Dank u wel. Ja. Klaas Dijkstra, de man die het van het negatieve naar het positieve omtoveren heeft. Maar het resultaat dat het hoofdplan hier volstiert. Ja, van negatief naar positief. En misschien wie het inderdaad dat hutspotmoment in de Harmonie. Je weet dat nog, Rob Leemhuis. Aan de andere kant weet dat moment ik nog. Dat het is kennelijk wel een belangrijk moment geweest. Het is een omschakeling geweest van negatief. Het wordt nooit wat. Naar dit. Ja, dan begon met erin te leeuwen, hè. Die blikken op dat moment op dat stuit dat er genoeg draagvlak weer. En ik toch dat in Eindhoven en in Maastricht ja, zulke geerkomsten had ze beleid. Maar ja, die kwamen net zo'n protte mensen op oor. En toen is denk ik nog een beetje de politiek ook nog een beetje oertjoeger rekken. Dat we misschien nog wel een kans hebben. Ja. En de kanteling is daarna, de politieke besluitvorming is daarna getrokken. En daarna had eens de bidboekgroep en de organisatie had in de Leiden alle plan uitwerkje kent. En doe is in de finale binnen ze kwam. En doe is het al hier van lijn dat je geen had voor de buitenwacht had, zal ik in elk geval. Het wie oors, dat wist al. Hoe bedoel je het? Het wie oors, het had ik zwier kjellen uiteindelijk. Ja, in het begin al, ja. Nou, hoe het verliezen hier roen had, ze hadden er nachtenlang om werken. En er was een enorme grote organisatie, maar ik had wel dat het een beetje, dat het in elk geval wel maar een heel duidelijk doel wie en alle politieke toekeltjemmen en de relletjes en dat wie al hier voort. En dat had ze dat stil onwerken kent. En ik denk dat de verzorging dat ze op het goede moment piekt hè. Want dus krijg je nou in de laatste week het beste farmakoor gewoon. En dat is het enige moment dat telt, ja, toch? Eigenlijk wel, ja. We gaan weer eventjes naar Amsterdam, want de jury van Tretje Meesken, daar zie je het in vier zinnen in. Die heet Andries nou bij de microfoon. Ja, ik heb even het Frieske om Utens jurylid, zo had ik het zeggen, van de culturele Haatstad opzocht. Dat is Nienke Stellingsma, directeur van de Oosterpoort in Greens. Zij heeft dus mooi besletten over de kandidatuur van Ljouwert. Ja, mevrouw Stellingsma, Fries om Utens. Ljouwert is een van de kandidaten, die wordt het dan ik nog, unaniem door de jury. Ja, hoe steen je daarin? Want jij bent natuurlijk Fries om Utens. Ja, nou ja, Grutsk. Wat zeker van zeggen, Grutsk. Vanzelfs. Mij alle horen Friesen op dit moment in Ljouwert. Ja, is het te gek om als Fries om Utens mooi te beslissen over de kandidatuur van Ljouwert? Wie jou echt onbevooroordeeld? Nou, dat is natuurlijk wel bezwaarlijk in sommige opzichten, ja. Ja. Nou, want jou wie een mandje in van de delegatieleden die het Ljouwert ik nou bezocht hè? En Eindhoven en Maastricht. En Eindhoven en Maastricht. Mierskip, dat het het dien. Kan je dat uitlezen waarom het Ljouwert de beste is?
Nou, jou het werkelijk weer Sjenlitten dat ze het net alleen nog sissen, maar dat ze het ook doggen. Dat hij zien alle Sjenlitten. En ik denk dat zowel de mensen van de organisatie, dat Ljouwert en Friesland de Grutskoverse kennen, maar ook de mensen uit het zakenleven en de mensen uit het bestuurlijk leven, hij Sjenlitten dat ze er wieren en dat ze voelen dat het daar dier wat Friesland en Ljouwert te geren brachten. En natuurlijk is het Ljouwert, maar Friesland wie veelber in alles. Ljouwert hier dus op meer dan oorsteden. Nou, duidelijk, want Oorswien zit net wel. Neem eens een voorbeeld van jou, Sisse. Daar wie Ljouwert dus heel goed in. Nou, ik denk dat dat is van we doen het en we praten misschien wat minder, maar we doen het gewoon al. En Meerskip heeft er een geweldig soort aan dingen. Het is ik denk dat ze een nieuwe manier van de netwerken, de communities gebracht hebben. En dat hebben we zien in de presentaties, in de groepen die we sprutsen hebben, de geweldige projecten die we zien hebben. Dat is King of the Meadow. Nou, dat weer zo'n project wat eruit sprong. Nou, heel fantastisch. Ja. Ja, wat wordt het nou? Wat betekent het voor de jury? Nou, wij komen vanzelfs nog weer bij elkaar om waarom te zien. En om te zien of we er goed aan doen. En nou ja, voor een deel van de jury betekent het dat het de laatste keer is. Voor sommige juryleden betekent het dat ze terug in en op een haatstad ziekje moeten voor de jaar 2018. Want Jim ging gewoon terug. Maar kan je al uitlezen wat er nou op jou het oude commercieel, dus de komende tijd? Ja, een heel soort. Ja, geweldig. Nou, om maar eens te praten, een heel soort werk. Het is goed voor de economie in Ljouwert. Het is goed voor de creativiteit in Ljouwert. Het is goed voor de creatieve industrie. Dus ja, er komt een soort... en natuurlijk voor de culturele instellingen is het goed nice. Unaniem, dat jet ook ik zei, maar hebben er nog zwier op praten matten om het unaniem te krijgen? Vanzelfs hebben we zwier praten matten, want de twee orensterren hier een heel serieus bid in. Dus natuurlijk mag je dan zwier praten om ik recht te dwaan aan alle sterren. Hoe lang heb je een werk voorhand om het uiteindelijk alle noors niet een kant op te krijgen? Nou, ik zal er net al te vol zitten. Nee, dat loopt toch wel binnen je geheel. Zij is het. Nou, dank dat je op zo'n korte termijn nog even bij u is komen wonen. En Lokwenske Ljouwert. Ja, ik denk dat het gouverneursplein het algeheer is. Dankjewel, mevrouw Stellingsma. Ja, en onder eind van de geerkomst, want achter mij is het al leeg. Er binnen wel wat mensen, maar de meeste mensen gaan vanzelf waarom naar de stedwedstrijd komen. En vooral de Ljouwerters, de Friezen, die wil laatst een prachtige ontvangst op het gouverneursplein hebben. En ik denk dat dat, zo'n het lood wat we kennen, wel erin zitten zal. Ja, absoluut. Andries vanuit Amsterdam. Het is hier feest op het Gouverneursplein. Ik hoop dat ik zo bloot, want het ben wel heel tussen de wolken die boven Ljouwert bij en ook komen. Het randje nog net, dus waar je nog komen wil, is natuurlijk van het welkom om mij te maken hoe je feest viert wordt, hoe duizend mensen bij elkaar binnen, die winnen bij elkaar om te jaren dat Ljouwert dus in 2018 een culturele haardstad van Europa wordt. Nou, we hebben er zo'n 4 uur live hier op televisie verslag van die. We zijn een beetje kwamen aan de eind van die extra uitsturing hier vanuit het Gouverneursplein. Alle mensen die hier op mij werken hebben, vanzelf al mijn collega's die gedankt daarvoor. Jo, bedankt voor het zien. Ljouwert dus culturele haardstad en daarmee eigenlijk heel Friesland in 2018. Dadelijk in Joet, het laatste Frieske Nijs. Voor dit moment van uw kant uit, die gedankt voor het zien en nog een hele mooie vrede joen.